goed ben. Dat deed baasje expres. Ja, voor de film. Hé, Lisa. Ga maar zitten, schat. Wat is zo? Ga maar zitten. Als je braaf bent, dan krijgen jullie zo meteen nog een stukje. Wat? Ga maar keurig zitten met z'n tweetjes. Nou, moet je even kijken. Nou. Wacht hoor. Wacht even, Lisa. Wacht even. Je krijgt. Vrouwtje, het is te groot. Vrouwtje, baas, je krijgt het niet door. Baas, je moet te laag. Baas, je moet te laag. Help. Nou. Jullie zijn ook wel een stel, hè? Hé? Oh. Hè? Jullie zijn ook wel een lekker stel, hè? Ai. Nou, vrouwtje, zet het bord maar even ergens anders neer.